Het eerste thuisburg van Oeral, wat bezoekers dit hier sjoggen als ze naar Skiel gegaan, is een groot kunstwerk in de haven, neemt de Passage. Het object is al eerst van dit hier. Deze installatie zal nog op andere oerrols zeg maar, verschijnen en dan zullen andere kunstenaars zich daarmee gaan verhouden. Op het strand treffen we een bijzonder bouwwerk van Dakpan. De Franse toneelgroep Pistaki zal hier een landschapstheatervaststelling aan. Are you going to get everything finished for tomorrow? I wish. No, for sure it will be completely finished for tomorrow. And maybe for tonight too. And is it difficult working under these circumstances because there's a very hard wind? Yeah, but it's interesting. Difficult, yes, but really interesting because we have to manage every time with the force of material, force of nature, force of human, and it's really nice. De meeste gezelschappen die hebben hun decors al opgebouwd, die hebben een plek al ingenomen en die zijn natuurlijk aan het repeteren omdat er heel veel voorstellingen in première gaan. Ik meen dat we 26 premières hebben dit jaar hier. En ja, die mensen willen natuurlijk nog even last minute alles een keertje doorlopen. Jacqueline, die vanker, wie het allereerste vanker, echt reëel op hier. Zwie mooi is hier, een lang blond hier, helderblauwe egen, Leeuwse Proetsische van Noord. Waar het eigenlijk vooral op aankomt nu is de geluiden van de omgeving. Dus we hebben het gerepeteerd natuurlijk in een theaterzaal waar helemaal niks te horen is verder, waar het helemaal stil is. En hier heb je wind die elke dag weer anders is en regen. Dus het is voor ons echt even kijken van hoe hard moeten zij er overheen spreken, hoe hard moet de muziek staan, dat soort dingen. De kaartverkeer startte dit hier fantastisch. De eerste 20.000 vliegen er dooruit. Maar in vergelijking met Vlinier binnen er rond nota minder kaarten verkocht. Het succes van Oeral hing het dan ook voor een groot part af van het waar. Ze willen toch een beetje afwachten wat het weer dit jaar gaat doen. Want vorig jaar was het natuurlijk heel erg koud. Maar ja, het zonnetje is er nu al lekker bij. Dus volgens mij gaat het helemaal goed komen. In eenzaamheid, in zelfgekozen ballingschap zijn daar.